4-1 werd het maar liefst eerder dit seizoen in wat een van de minste wedstrijden van TEC was. Ze hebben dus nog wat goed te maken, alhoewel het spel de laatste weken eigenlijk prima is en de resultaten toch uitblijven. Kuiper, vlak voor rust is dit. Eerste helft waarin niet zo heel veel gebeurt, maar dan schiet hij die bal er zomaar in. Nicky Kuiper zet TEC op voorsprong op slag van rust. Gekomen van Eindhoven. Besluit maar eens uit te halen. Het is natuurlijk ook niet echt briljant gekiept dit door Tom Boks, doelman van de Koninklijke HFC. Overtreding. Even wat irritatie. Oh, en een tikje daar uitgedeeld door Benjamin van den Broek. Daar reageert Kuiper dan weer op. En dan wordt het opeens nog onvriendelijk ook. Eerste helft waarin dus amper kansen zijn geweest. Geen enkele opwinding. Nu een doelpunt en een minuutje later. Zomaar een opstootje waarvoor Kuiper en Van den Broek dan ook geel krijgen. Met hierop Van den Broek die even dat tikje nog uitdeelt. Goed, de vrije trap staat nog. Lange bal en die valt er zomaar in. 1-1, wat een slotfase van de eerste helft zeg. Het doelpunt van Wessel Boer. Derde van het seizoen al voor de verdediger. En natuurlijk is het een enorme fout van Sebastiaan van der Sman. Die komt, de keeper van TEC, heeft de bal niet en is dan geklopt. Nou, geweldig einde zo van de eerste helft. Hoe begint dan de tweede? In ieder geval met een aanvallend TEC. Dit is Vink, een van de betere spelers van de thuisploeg. Voorzetten, makkelijk voor de keeper. Alweer een fout, weer een fout! Wat is er aan de hand met de keepers vandaag bij deze wedstrijd? Bij de 1-0 zag hij er niet helemaal lekker uit, maar dit is gewoon een blunder van Tom Boks. En aan de andere kant zagen we natuurlijk zijn collega ook al behoorlijk in de fout gaan. Bal die hij moet pakken, dat doet hij niet. Vervolgens tikt hij hem nog een keer weg. En kan Sherwin Grot die bal zo intikken. 2-1 voor TEC. En komt daar ook meteen de 3-1 aan. Nee, dat lukt net niet. Maar het venijn zit hem dus voor rust en direct na rust. Dat zijn de leukste fases in de wedstrijd. Dit is wel een goede redding, alhoewel krijgt nog niet echt genoeg weg. En dan blijft de druk daar wel van de Koninklijke HFC. Dit is Gerry Vink, de technisch adviseur van TEC. Vader ook van Emilio Vink, die we eerder zagen. Je ziet dat zijn ploeg het wel even wat moeilijker heeft. Nu dit schot is toch eigenlijk gewoon overtuiging. Dat moet harder, dat moet steviger. Robin Eindhoven met de kans waar hij meer mee had kunnen doen. En hier valt hij er zomaar in. Uit de corner is daar dan de 3-1 voor TEC. Verdediger, weer een verdediger die scoort. Obi Onijke. En 3-1, wat een luxe voor de thuisploeg. Er gebeurt er nou niet zo heel veel meer tot dit moment. Serhat Koç is ingevallen en besluit maar eens uit te halen. Een geweldige treffer, ongelooflijk bij zijn ploeggenoten. Daar mag je van genieten. De ploeg die zo moeilijk scoort de laatste weken maakt er nu 4 tegen de Koninklijke HFC. En dat is een belangrijke zege in de strijd tegen degradatie.